Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Nerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Gedurende de vaste commissievergadering wordt het verlengingsperiode van 1 jaar voor huurterreinen uitgelegd. 2 gaat over de huidige situatie, dus feitelijk de situatie zeg maar, voor het vaststellen van de kadernota. Dus dit is een beschrijving van hoe op dit moment de verhuur van gronden gaat. Verhuur van gronden is een kortlopend iets. Dus dat betekent dat in principe de huurperiode 1 jaar is en na 1 jaar wordt die of verlengd, maar hij kan ook worden stopgezet na 1 jaar. En dat is ook een belangrijk onderscheid tussen verhuur en erfpacht. Dat huur, dat recht loopt 1 jaar en daarna kan het over en weer kan het opgezegd worden, zonder dat er verder dan nog verplichtingen zijn. Waarom hebben we, of wat is de gedachte achter zo'n korte huurperiode? Dat is ook dat dat de verhuur van gronden doen we alleen in principe voor gronden die een Kunuku-bestemming hebben. Die gronden zijn per definitie niet bestemd voor woningbouw of voor andere commerciële activiteiten. Dus dat maakt ook dat de activiteiten die daar plaatsvinden in principe minder te lijden hebben, maar dat die minder gevoelig zijn voor als die na 1 jaar bijvoorbeeld stopgezet worden. Het maakt wel dat het OLB een grotere flexibiliteit heeft, dat als op een gegeven moment besloten wordt van oké, we willen bijvoorbeeld op dat terrein, daar willen we alsnog een woonwijk gaan realiseren, dan is de procedure om die gronden vrij te maken is relatief eenvoudig. Dus dat is de achterliggende gedachte achter het feit van huur is een kortlopend recht. Gaan doen. Dus neem niet weg dat in dit geval uw vraag ook in de toekomst relevant is, want ook inderdaad in het nieuwe huur of de nieuwe nota voor huurgrond komt inderdaad hetzelfde weer terug. Dus in die zin is die vraag wel relevant. Wat u zegt, dat is ook zo. En we hebben daar bij het schrijven van het stuk hebben we daar ook over nagedacht. En een van de dingen die daarin bijvoorbeeld van belang is wat wil je met Kunuku? Dat is in principe zeg maar het typisch Bonaireaanse landschap. En op het moment dat je zegt van oké, we gaan daar, je gaat daar zeker commercieel landbouw bedrijven, dan hebben we gezegd van ja, maar dan ga je eigenlijk op het moment dat je iets daar commercieel gaat doen, dat is niet waar Kunuku in principe voor bestemd is. Op het moment dat je zegt van ik ga ergens landbouw bedrijven, dat kan. Maar daarvan hebben we nu gezegd, we zien commerciële landbouw, dus niet iemand die 10 geitjes ergens houdt, maar iemand die dat doet echt om daar zijn brood mee te verdienen. Dat gaan we zien als een commerciële activiteit en dan gaan we die grond niet meer verhuren, maar dan gaan we die uitgeven in erfpacht. En juist dat sluit inderdaad dan goed aan bij wat u net zegt van goh, ik ga investeren. Oké, dan heb je inderdaad een scope van een onderneming is niet 1 jaar, die is langer. Uiteraard is die veel langer. Dus dan is erfpacht een veel logischere grondpositie dan wanneer je het hebt over huur. Dus op het moment dat het gaat over commerciële landbouwactiviteiten, zeggen we van dat is een commerciële activiteit, daar hoort erfpacht bij. En erfpacht is voor een periode van minimaal 60 jaar. Of van 60 jaar. Raadslid Esther Benabela van functie UPB wil meer duidelijkheid hebben over de commerciële stuk grond en stuk huurgrond. De adviseur-directeur NNO vertelt meer. Meneer Duiter? Ja. U weet ook dat als je 2 hectare hebt of 3 hectare hebt, bijvoorbeeld, ik heb een knoek, Ja. ik wil daar mais. En dat doen de meesten planten, zodat ik tegen het einde van het jaar heb ik dan onze wel onbekende cosecha, de mais. Ja. Wanneer moet je dan commercieel zien? Want er wordt dan echt, er worden zakken mais geoogst, als het ware. En dan ben je toch ook commercieel bezig. Waar trek je de lijn? Een commercieel, een stuk grond om het af te geven voor commerciële doeleinden, de criteria's daarvan, nou daar val ik achterover. Dan wil ik helemaal geen stuk grond hebben.
En om het in erfpacht te geven, 2 hectare krijg ik ook nooit in erfpacht. Ik krijg amper 1000 of 1200 vierkante meter in erfpacht. Dus als je landbouw wilt bedrijven, als ik dan goed begrijp, dan moet je dat eigenlijk, als je dat wilt doen met commerciële doeleinden, kun je dat dan eigenlijk niet op je Konuku doen. Commerciële landbouw kan je niet op je Konuku doen, nee, dat klopt. En de crux zit hem hier natuurlijk in, wanneer is iets commercieel? En dat is zeker op Bonaire is dat niet zwart-wit. Dat is niet van, dit is wel commercieel, dat is niet commercieel. Er zit een heel grijs gebied tussen. Van bijvoorbeeld wat u net aangeeft, mensen die mais verbouwen en aan het eind van het jaar heel veel mais over hebben en dat dan gaan verkopen. Dus dat is een grijs gebied. Ik kan nog niet nu heel exact aangeven, maar zoals wij daar tot nu toe over nagedacht hebben, is het op het moment dat dit een soort bijverdienste is van, oh ja, ik heb toevallig zo'n Konuku en ik vind het leuk om mais te verbouwen. Gewoon aan het eind van het jaar heb ik nog 20 zakken over. Dan kan je dat moeilijk als commercieel zien. Maar op het moment dat je bewust en bij wijze van spreken geen andere baan hebt, maar jouw baan is zorgen voor die Konuku, dan is het duidelijk. Dan is dat zeg maar je broodwinning. En dan is dat dus in die zin een commerciële activiteit. Dus het is een grijs gebied. Maar we denken wel dat we daarmee het meeste recht doen aan zeg maar, zowel de mensen die in het grijze gebied zitten tussen van wat is nu wel commercieel, niet commercieel. Maar het gaat ook om de mensen die echt een boerenbedrijf beginnen. Die wil je ook op de juiste wijze bedienen. En de huurgrond is dan niet de juiste wijze, denken wij. Dan kan je beter een stuk erfpachtgrond aan die mensen aanbieden. En vervolgens aan de andere kant, want dat is natuurlijk de andere kant van de medaille. Je wilt ook dat het Konuku-landschap zoveel mogelijk het originele Konuku-landschap blijft. Dat is ook waarom je dat als zodanig bestemd hebt. En daar is huurgrond, het uitgeven in huur, wel heel geschikt voor. Want je houdt dan wel goed grip op de ruimtelijke kant van de Konuku. LVV is bezig met nieuwe ontwikkelingen in de agricultuur. We spreken met Maurice Adriaans, die meer vertelt over de tweede informatieavond en open dag van 26 juli, waarvan men hun natuurlijke producten kan verkopen en deel kunnen nemen aan workshops. Ja, een informatieavond georganiseerd door platform Rincon. Ze willen stimuleren dat de mensen gaan planten in hun tuinen en zo. Dus ze hebben ons uitgenodigd voor een informatiesessie. Ik moet zeggen, de sessie was heel goed bezocht. De hele zaal zat vol met mensen uit Rincon die veel vragen hadden over hoe kan ik gaan planten, wat heb ik nodig, wat doe ik met vitamines, wat doe ik met insecten die mijn planten opeten. Dus succesvolle avond georganiseerd door platform Rincon. De mensen in Rincon zijn heel enthousiast. Ze zijn druk bezig allemaal om in hun tuin weer te gaan planten. Ik denk het geval van COVID heeft toch mensen laten stilstaan hoe afhankelijk je bent als een eiland van import van groente en fruit, terwijl je heel veel zelf kunt doen. Dus we zijn heel enthousiast begonnen en ze hebben hulp nodig en daarvoor zijn wij als LVV natuurlijk de ideale partner om mee te werken. Aanstaande zaterdag wordt er weer een georganiseerd van 6 tot 8  's avonds in het centrum van Rincon. Op verzoek van de bevolking van Rincon. Iedereen vond het interessant. Verschillende mensen konden niet participeren, dus deze zaterdag is er weer een mogelijkheid om mee te doen. Ja, de overheid van Bonaire heeft besloten dat het voor heel Bonaire belangrijk is om meer te doen aan onze eigen productie. Dus op basis daarvan heeft de overheid een plan laten maken hoe kunnen we LVV weer reorganiseren, zodat het gaat functioneren zoals het zou moeten functioneren, zoals het vroeger eigenlijk al deed. En we hebben dus de tijd gekregen tot het eind van het jaar om LVV compleet te reorganiseren. Maar ja, in de tussentijd zijn we al begonnen, dus je kunt al zien, we zijn begonnen met het planten, allemaal activiteiten om langzaam maar zeker LVV weer terug te krijgen zoals we het kennen. We gaan het eerste open dag van 2020 houden. We organiseren deze open dag samen met Criabon, met Magazine di Rei en met de markt van Oni Emerenciana, die normaal bij Weerhout staat. Hij zal gehouden worden op 26 juli van 9 uur 's ochtends tot 2 uur 's middags.
Het is een open dag waarbij we iedereen de kans willen geven om ook een tafel te huren bij ons. En dan je landbouwproducten aan te bieden. Landbouw, veeteelt of visserijproducten. Het kan een juice zijn, het kan dat je zaadjes hebt of plantjes of vitamines. Of misschien zelfs een cursus die je wil geven op het gebied van landbouw in de breedste zin van het woord. Kom, meld je aan bij ons op LVV, bel ons even op, reserveer een tafel en kom dan de 26e om je producten aan te bieden. Maar natuurlijk ook gewoon om te genieten en producten te kopen en een cursus informatie te krijgen en te participeren in landbouw op Bonaire. DS Dansschool Bonaire heeft vanaf 6 juli tot en met 7 augustus hun Summer Act and Dance School programma voor jongeren van 8 tot en met 12 jaar. We spreken met Joella Ramos over de verschillende workshops in de zomervakantie. We hebben dit jaar weer een summer school. Vorig jaar hebben we ook een summer school gehad, maar nu is het een beetje anders. Omdat we toch hebben gekozen om een langere traject aan te bieden. Dus we hebben 5 weken lang summer school. We zijn deze week begonnen. Het is elke dag tussen, even kijken, 8:30 en 5 uur. Dus de kinderen zijn hier eigenlijk net als heel de dag zijn ze bezig met art en dance. Dus we richten ons wel echt daarop. Dus alle activiteiten waar ze ook mee bezig zijn during the day is eigenlijk alleen maar met art en dans te maken. De kinderen kunnen deelnemen van 8 tot en met 12 jaar. Ze kunnen elke week instromen. En de kinderen van de dansschool zelf, een paar kinderen van de dansschool zelf doen ook mee. En die krijgen dan een korting. Dus we hebben ook een traject voor minder bedeelde kinderen. En je kan altijd een mail sturen naar info@dsddansschool.nl. Ja, dus ze doen ook niet alleen maar dans en art. Ze krijgen danslessen, ze krijgen theaterlessen, muzieklessen, zanglessen. Maar we proberen tijdens de activiteiten ook een traject aan te bieden, dus wat rondom een dansvoorstelling gaat. Dus bijvoorbeeld je maakt decor, ze doen make-up of smink, want we hebben ook jongens hier zo, dus we doen ook niet alleen dingen voor meisjes. Aan het einde van de week proberen we dan op de vrijdag gaan we een livestream doen voor de ouders, omdat we toch nog steeds niet willen dat de ouders hier komen. Gaan we een livestream aanbieden, dus als ze bijvoorbeeld decor hebben gemaakt, ze hebben make-up gedaan en dat soort dingen, dan gaan we uiteindelijk een soort van voorstellingje geven met de kostuums die ze zijn nu toevallig de kostuums aan het maken, dus met de kostuums die ze aan het maken zijn. En dan hebben ze eigenlijk een soort van afsluiting. Want de kinderen mogen dus per week inschrijven. En het kan dus ook zo zijn dat er sommige kinderen maar een week zijn. Dus we willen dan toch wel dat ze ook een afsluiting hebben. Dus eigenlijk proberen de kinderen te triggeren om dans en art leuk te vinden. Zodat ze uiteindelijk wel bij de dansschool terechtkomen. We hebben of een ander soort art. We hebben ook nog danslessen op de dansschool in de zomervakantie. Omdat we hebben toch gemerkt dat er niet zoveel kinderen tegenwoordig nu op vakantie kunnen gaan. Dus vandaar dat we gewoon de normale danslessen aanbieden. En iedereen kan gewoon in de vakantie een gratis proefles komen volgen. Dus dat is gewoon mogelijk. Alle kinderen tussen de 8 en 12 jaar kunnen elke week inschrijven. E-mail naar info@dsddansschool@gmail.com of bel naar 717-1529. Jullie zijn allemaal welkom. Morgen stelt Aruba haar grenzen open voor toeristen uit de Verenigde Staten. Voor Bonaire is de Verenigde Staten nog steeds een risicoland, waardoor toeristen of reizigers niet vrij door kunnen vliegen naar ons eiland. Maar wij behouden wel de hub met eiland Aruba, omdat wij de risico's die daar verbonden zijn om het besmetting op Bonaire te krijgen gemitigeerd zijn, omdat Aruba zelf maatregelen heeft genomen wie zij uit Amerika toelaten. Onder andere door bepaalde staten moeten mensen vroegtijdig of van tevoren een negatieve test van de coronavirus, COVID-19 kunnen laten zien. En daarnaast sommige toeristen of toeristen die op Aruba aandoen, die moeten ook een test daar ondergaan. Dus dat is al een stap, een filter kan je zeggen, van mensen die eventueel besmet naar ons eilanden kunnen komen. En op Aruba mogen die Amerikanen dan komen. Op Bonaire mogen ze niet direct komen vooralsnog. Het regel is nog steeds dat
iedereen die naar Bonaire komt van een risicoland, die moet 2 weken aantonen dat ze coronavrij of in een laag risicoland zijn geweest voordat ze naar Bonaire komen. En als dat toch gebeurt, dat hier op Bonaire iemand aankomt die niet kan tonen dat hij 2 weken lang coronavrij, covidvrij op een andere laag risicoland is geweest of eiland, dan hebben wij het recht volgens de wet toelating en uitzetting BES om deze mensen meteen terug te sturen op dezelfde vlucht waarmee ze zijn aangekomen, op hun kosten of kosten van de vliegmaatschappij. Dus dat soort mensen kunnen niet op Bonaire aankomen en die worden niet toegelaten. Daarnaast vluchten uit Europa, die zijn wel, zoals het nu al is, landen die wij laag risico vinden. Dat is Nederland, Duitsland, Frankrijk, Luxemburg. Dat soort landen kunnen mensen nog steeds zonder getest te worden naar Bonaire afreizen. En ze moeten alleen maar, zoals met alle landen, iedereen die naar Bonaire wil komen, moet een gezondheidsformulier invullen. En die gezondheidsformulier is onderdeel dat ze überhaupt naar ons eiland mogen vliegen van de luchtvaartmaatschappij. En eenmaal hier wordt die informatie ook gedeeld met onze publieke gezondheidszorg, zodat we eventueel gevallen kunnen halen die eventueel een besmetting kunnen zijn. Daarnaast, de bubbel blijft voortbestaan. Lokalen die naar Aruba, ook na het openen met de grens met de VS, reizen, kunnen vrij inreizen vanuit Aruba en omgekeerd ook. Bonaireanen kunnen ook vrij naar Aruba reizen zonder getest te worden, zonder in quarantaine te hoeven te verblijven. En dat is niet alleen voor Aruba, dat geldt ook voor alle andere eilanden, zijn dat Curaçao, Sint Maarten, Saba en Statia. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Sintoniza Nos TV agora onde Kubota. Download nos app, seja for the App Store of Play Store e desfrutar de nos programação e transmissão vivo completamente grátis. Há a notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passa. Para o escuta de nós, conta conosco. É canal netamente bonaireano. Nos TV. Turine tem sonho of mais, pero quando está com a pessoa que está trabalhando e como nós podemos para realizar isso aqui não? Sonho está dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Honden op Bonaire hebben het slecht, worden mishandeld en gedumpt. Zo worden honden wereldwijd geadopteerd vanuit Bonaire op zoek naar een nieuwe familie. Afgelopen zondag 5 juli vloog het 100ste rescuehondje naar zijn gouden mandje in Nederland. Patricia Verschoor van Fundación Kunuku Kakelvers. De stichting vangt voornamelijk verwaarloosde, mishandelde en in beslag genomen dieren op, honden en katten. En vandaag vliegt de 100ste hond naar Nederland. Hoeveel honden gaat naar Nederland? Op het moment heel veel, gelukkig, want het eiland is eigenlijk vol met honden. Dus iedere maand gaan er wel een stuk of 6. In Nederland zijn maar weinig leuke gezinshonden in de asiels. Dus Nederland zit er echt te wachten op leuke, sociale, gezonde hondjes
uit Bonaire of Curaçao, Aruba, Spanje, overal van de wereld, zeg maar. Ja, als de honden bij ons binnenkomen, kijk natuurlijk wat voor hond het is, hoe oud is die. Is het een hondje wat nog uitadopteerbaar is? Want ik heb ook wel hondjes die kunnen echt niet in een gezin gaan wonen. Die zijn zo beschadigd, hebben moeite met kinderen. Dus daarop beoordelen wij. En dan als we denken, oké, dat kan, dan gaan we ze klaarmaken voor Nederland. Dat wil zeggen, dan laten we ze rabies enten en dan krijgen ze een chip. En dan gaan we op zoek naar een nieuw baasje. Eigenlijk doen de mensen in Nederland die voor ons werken dat. De meeste zijn op straat gevonden. Krijgen we een telefoontje van de politie of van een voorbijganger. Er liggen puppies in de struiken. Ik wil mijn hond niet meer. Nou zijn we daar niet zo voor, maar Nederland heeft zelf heel veel katten in de asiels. Bijna geen honden, maar wel heel veel katten. Dus een kat kan je in Nederland makkelijker uit een asiel halen. Wij hebben vooral verwaarloosd, mishandeld, in de steek gelaten, ziek. Als je je hond niet meer wil, dan zeg ik altijd, weet je, doe dan een oproepje op durf te vragen. Of tegenwoordig heb je ook Marktplaats Bonaire. Zet daar de hond op, ik kan niet meer, wil niet meer. Eigenlijk zijn wij daar niet voor. Het eiland is bijna vol met honden. Iedereen heeft al een hond. En mensen die wel graag een hond willen, wonen in een huurhuis waar geen hond mag. Dat is hier het grootste probleem. Het zijn allemaal mixhondjes. Wij noemen ze East Pointers. Zorg alsjeblieft goed voor de honden. En als je echt niet meer kan of niet meer weet, dan bel ons. We kunnen eigenlijk altijd wel helpen met voer of medicijnen of iets dergelijks. Maar wacht niet te lang. En gooi je hond niet op straat. 's Ochtends om 10 uur op de weg naar Flamingo International Airport, Kaya Internationaal, hield de korpspolitie Caribisch Nederlands controle. NOS TV heeft het volgende beeld. Door doven en slechthorenden op Bonaire is het moeilijk om op de hoogte te blijven, terwijl dat vooral in crisissituaties zoals nu met corona extra belangrijk is. Wat is dat voor virus? Is dat gevaarlijk? Wat moet ik dan met mijn kinderen? Zijn er vragen die gebarentolk Esther de Veer zegt nog regelmatig te krijgen? Caribisch Netwerk. Bonaire had tot voor kort geen tolk gebarentaal op het eiland. Met de komst van Esther de Veer kwam daar verandering in. En daar is de 54-jarige Natalia de Grijze heel blij mee. En toen dacht ik, nou, ik ga het wel even proberen met haar. En toen hebben we lekker gekletst en zo. En we begrepen elkaar. En we hadden grapjes gemaakt samen. En het was hartstikke goed. Het was heel leuk. Het was echt heel goed, ja. En nu vraag ik haar vaker om mij met tolken te helpen. En met telefoneren en dat soort dingen. En dan vraag ik Esther. Hulp krijgen van een tolk is voor dove mensen iets nieuws. Esther moest daarom aan ze uitleggen wat daar precies bij komt kijken en ook wat niet. Dat je aan mij niet kunt vragen van, kun je me even daar naartoe brengen? Of wil je hier eventjes mee helpen? Of wil je even klussen? Of, dat kan niet. Ik ben alleen maar tolk. Naast hulp bij communicatie heeft het inzetten van een tolk volgens Esther nog een voordeel. Dus als je ergens naartoe moet, bijvoorbeeld je moet naar de politie. Je hebt iets gedaan wat niet mag. En de politie wil je verhoren en je moeder gaat mee, dan zou die moeder wel eens niet neutraal kunnen zijn. En dat is het grote voordeel van een tolk gebarentaal. Want ik ben neutraal. Ik kies niet voor de politie of voor de verdachte in dit geval, of voor degene die iets gedaan heeft. Ik tolk gewoon wat ik hoor en wat ik zie.
Daarbij is het regelen van bijvoorbeeld betalingen vaak lastig alleen. Ja, ik moet natuurlijk wel geld krijgen. Ja, en als ik dat heb, nou, dan is het goed. En dan kan ik met mijn papier naar de web. Maar ja, als het is allemaal verandert het en dan begrijp ik het weer niet. En dan denk ik, dan moet ik weer dit doen, dan moet ik iets met een papier doen. En dan geef ik het en denk ik, dankjewel, maar ik weet niet wat er dan gebeurt. Naast persoonlijke begeleiding tolkt Esther ook vrijwillig bij belangrijke persconferenties over bijvoorbeeld corona. Hard nodig, want informatie op tv is niet altijd goed te volgen. En vanuit de overheid wordt niet speciaal naar doven gecommuniceerd over de situatie. Via mensen die bij Natalia voedselpakketten kwamen brengen, kreeg ze voor het eerst informatie. En die hebben mij een papier laten zien waarop de informatie stond. Dat was eigenlijk de enige persoon die mij iets kon vertellen. Natalia kan zich als dove goed verstaanbaar maken omdat ze tijdens het gebaren praat. Mensen die tegen haar of andere doven praten, zou ze graag de tip willen geven om goed te articuleren en langzaam te praten. Esther kan alvast 2 gebaren meegeven. Dit is Bonaire. En dit is dankjewel. Het tempo waarin Aruba, Curaçao en Sint Maarten van Nederland moeten hervormen in ruil voor de noodleningen is te hoog. Dat zeggen de gevolgmachtige ministeries van Aruba, Curaçao en Sint Maarten naar de Rijksministerraad op vrijdag. Dat zou hier ook nooit kunnen gebeuren in een maand tijd. Dus dat je dat wel verwacht van die kleine landen. Dus dat er in een maand tijd de pensioenen hervormd wordt. Dat in een maand tijd 12,5% wordt bezuinigd op alles. Waar wij ook, we hebben vakbonden, we hebben ook cao's, we hebben arbeidsovereenkomsten. Dus alles wat voor Nederland geldt, geldt voor ons ook. Dus we zijn gewoon een geciviliseerd land met als voorbeeld Nederland. Dus alles wat hier, waar je hiervoor staat, daar staan wij ook voor. Dus nou, dan kan je zeggen van ja, je kan wel noodwetgeving toepassen enzovoorts. Maar ja, ga maar een noodwetten maken voor 10, 12 onderwerpen en dat ook implementeren. Dus ik denk dus dat de druk te hoog is. Maar het moet wel gezegd worden, wij zijn niet tegen hervormingen. Wij hebben hervormingen voorgesteld in het groeiakkoord. Ja. Dus er zijn gewoon geen opgelegde hervormingen vanuit Nederland. We hebben ze zelf, onszelf opgelegd, omdat wij vinden dus dat we dat ook moeten doen. Dus het lijkt nu net alsof wij niks willen doen en dus dat het opgelegd moet worden. Zo is het gewoon niet. Het tempo is nu te hoog, zegt u. Het tempo is te hoog. Kijk, we beschikken niet over 10.000 universiteiten, kenniscentra en om de hoek, iedere hoek een professor of iemand die deskundig is op ieder gebied. Dus dezelfde mensen die bezig waren met de crisissituatie met betrekking tot Venezuela, dat zijn dezelfde mensen die ook bezig zijn met de CFT-eisen. Dat zijn dezelfde mensen die ook in deze coronacrisis bezig zijn. Er is onderzoek gestart naar de mysterieuze dood van honderden olifanten in Botswana. Er zijn de afgelopen maanden bijna 300 karkassen ontdekt in de buurt van Serunga in de Okavango-delta. Maar zoals Charlotte Bellis van Al Jazeera meldt, wordt aangenomen dat het aantal dode olifanten veel hoger zou kunnen zijn. Some of the heaviest rain in decades has battered Hubei province in China. On the outskirts of Huanggang City, rescue workers dig through landslide debris. In central, southwest and eastern China, rescue teams have evacuated people trapped by rising floodwaters in cities, towns and villages. Because the water is so deep, we have asked the brigade to help transfer residents by rubber boats. Dams and riverbanks are being reinforced. Further to the east, heavy rain has continued to pound Japan, causing flooding and landslides. It's uprooted trees and downed electricity pylons, making some roads impassable. Water levels in many areas remain high. Even though it may have stopped raining, there are many things to be worried about, whether there could be mudslide happening here as well. I was wondering, how long will this continue? The worst hit areas of Japan are on the southwest island of Kyushu, which has seen the highest number of casualties. More than 1 million people on Japan's third largest island have been advised to seek temporary shelter and stay with friends or relatives where possible to avoid overcrowding at emergency centers.
Health workers say basic measures to prevent coronavirus from spreading in the crowded conditions seem to be working. The fact there have been no coronavirus patients in this area proves that we are doing the best we can. Weather experts are warning more heavy rain is expected over much of Japan. Florence Louis, Al Jazeera. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot de volgende keer.